Thomas Huytema onderweg voor zijn Nederlands kampioenschap. De beste wielrenners van het land staan klaar voor een race in de klok. Voor het eerst wordt het NK tijdrijden organiseren in Srusterveen. En dat is best uniek. Ja, toeval of niet, maar het is gelijktijdig met de NAVO-top. Maar dat is een politieke item en wie ben je hoort voor de sport in Srusterveen. Het wie is gepland voor in het oosten van het land, maar die organisatie en gemeente die had waarom onder de KNWU. En toen hebben we het als wielerorganisatie oppakt. We organiseren hier al 40 jaar, meer dan 40 jaar, de profronde in Srusterveen. Dus we hadden nodige ervaring op dit gebied. Het is heel mooi in de buurt en dat gebeurt net zo vaak, dus dat is natuurlijk superleuk. Srusterveen is een geweldig plak wat natuurlijk ontzettend goed is met betrekking tot fietsen. De Pieterweening Classic en altijd de wielerrondes hier ben echt spektakel. Dus Srusterveen had het verzinnen, fantastisch. Ik vind het een mooi parcours. Ik weet niet of er goede of slechte punten zijn, maar misschien punten waar je wat beter op moet letten en punten waar je gewoon naar de grond kan kijken en zo hard mogelijk moet trappen. Nood het NK in Friesland plak vindt, loekt het vanzelfs echt bekijks uit de rest van Nederland. Zelfs uit Maastricht wij. Wij komen hier vandaag voor wielrennen. Voor tijdrijden allemaal, dat vinden we allemaal interessant. Voor de junioren vooral en de beloftes. Ja, hier zijn we nog nooit geweest, dus dat is wel iets aparts. Ja, wel leuk. We gaan kijken dus zometeen hier in Sruisterveen. We zijn benieuwd naar deze mannen die aan gaan komen. En het hoogtepunt dan van deze dag? Dat is natuurlijk dat de sport samen met de regio Srusterveen 8 karspelen op de kaart zetten. En eigenlijk is het samen te vatten in het woord samen sportiviteit als een evenement zetten. Dat is het mooiste. Absoluut en ik denk dat iedereen het heel erg leuk vindt. Dus om mij het vaker.